Ken je Jorrit Vaassen? Jorrit Vaassen is een Nederlander. Een jij weet dit wel? Oh, nee, maar je knikt zo van ja, Jorrit Vaassen. Ik ken hem. Nee, wist je dat Jorrit Vaassen, dat is een Nederlander en die heeft een relatie met de dochter van Vladimir Poetin? Wist je dat? Dat is een Nederlander die heeft een relatie met de dochter van Vladimir Poetin. En luister toen er, ik heb ook wel eens geen zin om naar mijn schoonfamilie te gaan. Maar dan denk ik dus aan Jorrit Vaassen. Die moet begin november, weet je, als er loodjes worden getrokken bij Sinterklaas. Ook denk van, oh, kut man. Ik hoop niet dat ik Poetin trek. Maar ik bedoel, ja, het is Rusland, het is doorgestoken kaart. Iedereen trekt Poetin. Moet je een fucking gedicht maken voor Vladimir Poetin? Sint en Pjotr zat te denken om de Krim aan Rusland te schenken. Zich bemoeien met de situatie in Syrië doet Poetin heel erg graag. Waardoor hij nu meerdere onderlinge deals heeft met Syrië en Turkije. En eigenlijk de vluchtelingenstroom naar Europa managed. Waardoor hij instabiliteit kan creëren binnen de Europese Unie. Of is dit voor heel veel mensen nogal vaag? Dat is echt waar. Hij woonde ook in Voorschoten. Of all places. Woonde hij gewoon met de dochter van Vladimir Poetin in Voorschoten. En er zijn dus verhalen van mensen die dus Vladimir Poetin hebben gezien in Albert Heijn in Voorschoten. En dan moet je ook bij jezelf denken, Jezus, hoeveel drugs heb ik gebruikt? Dus zo in je karretje lopen en denk zo. Is dat Vladimir Poetin? Die chips met joppiesaus kopen? Wat is dit nou voor? Maar nu wonen ze in Sint-Petersburg. Want na de MH17-ramp zijn ze vertrokken. Omdat ze bang waren voor represailles en zo. Zijn ze vertrokken. En het is een heel mooi verhaal van hem. Om maar even aan te geven hoe groot de macht is. Hij is aangehouden door een miljardair, Matvei Oerin. Want hij had iemand afgesneden in het Russische verkeer. Nou, als je het Russische verkeer nog niet kent, dan moet je maar een keertje googlen. Dus extreme dingen gebeuren daar. Had iemand afgesneden, was een oligarch, had bodyguards bij zich. Hebben ze hem bij de volgende stoplichten, hebben ze Jorrit Vaassen uit de auto getrokken. En heeft die Matvei Oerin tegen zijn beveiligers gezegd, sla me in elkaar met honkbalknuppels. En toen is Jorrit Vaassen helemaal in elkaar geslagen met honkbalknuppels. Waar gebeurt het verhaal? Maar Jorrit Vaassen is dus een Nederlander. En don't fuck with the Dutch. Wij laten ons niet in elkaar slaan met honkbalknubbels. Dus wat heeft Jorrit Vaassen nou gedaan als echte Nederlander? Een nummerbord onthouden. Echt gebeurd verhaal. Heeft hij een nummerbord onthouden? Heeft hij zijn schoonpa gebeld? En toen hebben ze die miljardair Matvei Oerin opgepakt. En heeft de officier van justitie 2,5 jaar geëist. En zei de rechter, fuck it. Hij krijgt 7,5 jaar.